natuurlijk meter. Hier liggen die met twee kampioenschap. Je moet goed opletten, kijken hoe zijn aanloop is en hoe hij in de stok springt. Vertaling, wat is de vertaling? Tolk. 1 centimeter verder dus dan zijn persoonlijke record. Dat is lastig, hè? Met jij heb ik een tolk bij. Ik kan wel Nederlands praten, maar hij praat niet Nederlands. Daarom. Dat is een beetje lastig. Engels ik net? Nee, nou, een paar woordjes. Maar hij is een stand-up comedian. Hij is een van de bekendste Japanners. Oh, let op, hij gaat Bart. Ja, maar hij gaat uit de koers. Uit de koers. Tolk. Dit is een van de bekendste acteurs uit Japan. Hij heet Hong. Ik ben nu al 4 dagen aan het trainen om echt een goede vierlepper van te maken. Het is een onderdeel van een serie wat hier straks in Japan uitzonden wordt. En er wordt een hele documentaire maken van een uur en een kwartier. Daar zullen straks 20 miljoen mensen gaan uit Japan. Hij bent bij jou in huis? Ja, hij is 4 dagen per dag er om je heen. En ik de cameraploeg. Dus ja, alles wordt filmen van bed af, zeg maar, en tot jongens left. Wat vindt hij van vierlap? フィリップの感想はフィリップフィリップいやこれはvery exciting ちょっとハマりそう Hij vond het verrassend, spannend. En hij gaat helemaal gek worden van Philip. Ja. Heb je ooit een vuurwerk gezien? Vuurwerk gezien? Jawel. Ja? Juna? Ja? Oké. Juna?